Buitengewoon, we gaan naar buiten. Deze dingen kopen. Ja. En daar doe je die bollen ze in. Een buitengewoon welkom bij een nieuwe Buitengewoon. En ik sta bij de Hof te Zandekerk. Want Marijke had de vorige keer gezegd, ik weet een hele mooie plek en daar moet je naartoe komen. Ik ben heel erg benieuwd wat ze me te vertellen heeft. Ik ben al blij dat het weer in ieder geval deze keer wel mee wil werken. Ik ga eens op zoek. Hey Marijke. Hey Gonnie, ben je Ja, er weer? dit was de mooie plek waar je naartoe moest. Oh, het is geweldig hier. Het is zo prachtig. En ja, hier bij het kerkje, maar verderop, is een bos met een mooie vijver. Prachtig, geweldig. Ja, de sneeuwklokjes die zijn al uitgebloeid, maar ik zie alweer de narcissen. Het wordt voorjaar. Heerlijk. We zijn eraan toe. Ja, een beetje zon. Je ziet ook iedereen weer naar buiten gaan en ik denk we gaan het over de bolletjes hebben. Je gaat over die kastanjeboom vertellen, maar Nee, je hebt van alles en nog wat weer meegenomen. Je kan het niet laten, hè? Ik kom altijd met spullen. Maar ik wou vandaag het eens even hebben over een insectenhotel. Wespen en bijen bijvoorbeeld, die leven in een volk. Tenminste, een aantal daarvan. En als ik Ja, nou... dan zit ik te denken aan van die korven met die honing maken. Ja, dat kan. Dat zijn bijen. Hè? Die hebben een volk. Maar die wonen dus in een volk. Maar je hebt er ook die alleen wonen. Een wesp, die kennen we natuurlijk ook. Die woont in zo'n huis. Dit is maar klein hoor. Heel, echt eigenlijk heel kunstig. Maar ik heb ook niet zo graag... Ja, als we het over insecten hebben, de meeste mensen zien die liever niet. Ik hoor jou vol passie spreken over wespen, bijen. Ja, maar deze, dit is van een wesp. Even kijken, heb ik een voorbeeld? Zal ik hem heel voorzichtig... Het is een beginnestje van de Aziatische hoornaar. Nou, die is ons allemaal wel bekend. Kijk, en als ik nou, die grote is de Europese hoornaar en die kleine is de Aziatische hoornaar. Dus nu zijn ze allebei groot. Als mensen nou zeggen van, ik zie een hoornaar, dan kan je melden. Hoe weet ik wat een Aziatische is en wat een Europees is? Is dat heel snel te zien of niet? Ik vind het allebei moeilijk. Maar de Aziatische is donkerder op zijn rug dan de Europese hoornaar. Ja, bijna zwart eigenlijk. Dus een Ja. zwart ruggetje Met geel. is, meer zwart is de Aziatische en die is slecht. Ja. Voor die bijen waar je het over had. Ja, de imkers, de mensen die bijen houden, die zijn absoluut niet blij met erbij leggen, hoor. Ja, Erbij leggen, ja. erbij, ja. Oh. En dan van binnen, heb je dit raadje? Ja, de eerste honingraadjes zitten er eigenlijk in. Hè? Maar de hoornaars, die vangen dus de insecten uit de lucht en gaan ze opeten. En daar zijn ze heel goed in, want ze hebben voer nodig voor hun jongen in het nest om te kunnen groeien. Dus dan vangen ze andere insecten. Want ik ga even terug naar al het materiaal wat jij meegenomen hebt. Ja, we begonnen over insectenhotels. Nou, ik heb hier een voorbeeldje van een bijenhotel in wording. Dan heb je zo'n buisje. Dan kruipt zo'n bij, die kruipt daarin. Die denkt, nou, dat is wel een goed plekje. Dat is een mooi plekje. Wat ga ik doen? Ik ga even wat stuifmeel halen en ik haal wat nectar. Daar maakt hij een balletje van. Dat gaat achter in dat buisje. Nou, als het voldoende is, dan denkt hij, ik leg er een eitje bij. Dan maakt hij het dicht met klei of met wat papierspul. Dus dan heeft hij 1 kamertje gemaakt voor een bij in wording. Dan metselt hij de voorkanten van dat kleine stukje dicht. Dan gaat hij weer op zoek voor stuifmeel en voor nectar. Dus ieder kind krijgt zijn eigen kamer bij die bij. Absoluut. Ja, en weet je wat er zo leuk is? Ik vind het geweldig. Dat die voorste bijen, die aan de buitenkant zitten, dat die er eerder uitkomen dan die achterste. Oh, dus wel zo dat ik ben moeder bij. Ja? Ik kies een prachtig buisje uit. Dat ik meerdere kinderkamers achter elkaar kan Een stuk maken. of 10. 10 kamertjes in één Ja, dat kan. buisje. Hangt natuurlijk af van de lengte van het buisje. Ja, Oké. dat wel. Maar ieder kind krijgt zijn eigen kamertje.
Ja. En weet je wat zo grappig is? Die voorste kamertjes, die zijn voor de mannen. want die kunnen beter tegen de kou of zo? Nee. Die voorste kamertjes zijn natuurlijk het minst beschermd. Dus 2, 3, de voorste. Dat zijn de mannetjes, die komen er het eerst uit. Dat zie je nu op dit moment ook, bij mij thuis ook. Dan zie je die bijen voor die kast zwermen zo. En die zijn aan het zoeken. En die wachten tot de vrouwen uitkomen. En als die vrouwen uitkomen, dan wordt er gelijk gepaard. En kan het nageslacht voor het volgende jaar beginnen. Het klinkt als stalking. Haast wel, ja. Dus die mannetjes komen als eerste uit en die wachten op. Dat die vrouwtjes uitkomen. Hebben we dan niks te maken met broertjes, zusjes? Of werkt dat bij bijen niet zo? Ik denk niet dat het zo werkt. Nee. Maar goed, hier heb je een heleboel bij elkaar. Dus waarschijnlijk wordt er wel gemeend. Hè? Ja. Toch? Ik zie dat je hier ook weer... Jij bent van het recyclen. Ja. Gewoon conserveblikjes zijn en buisjes of stukjes riet. Wat is het allemaal? Ja, nou dat is wel speciaal. Dat riet, ik pak weer even bij de grond. Ik ben op pad geweest voor nu en ik heb even riet gehaald. Nee, dit is geen riet, dit is bamboe. Riet wil ook hoor, maar dan moet je wel een beetje stevige stengels hebben. Dus wat hebben we hier? Als je naar dit bamboe kijkt, dan zie je dus dat je een recht stuk hebt en hier een streepje. Ja, het is een tussenschotje. Ja, dat is een knoopje hier. En hier zit weer een knoopje. En hier zit weer een knoopje. En hier zit weer een knoopje. En bij zo'n knoopje kan, en dat kun je hier ook zien en daar ook, iedere keer weer een nieuwe scheut uitkomen. Nou, dus dan heb je dat. De onderste is dikker, de bovenste is dunner. Als je nou voor een bijenhotel gaat knippen van dit, dan knip je dus, zorg je dat de onderkant van het buisje, dus achter in het blikje, dat dicht is. Bijen houden niet van tocht. Ja, een tochtig huis is niet echt fijn. Nee, vinden wij ook niet fijn. Dus ja, dan denk je, nou, ik maak hem zo lang mogelijk. Dat vinden ze ook niet fijn. Dus een centimeter of 10, zoiets 15. Dan knip je het af. Ik doe het nou even zo. Knip. Dan zie je dus dat deze kant open is, die kant is dicht. Ja? Nou, dan is de verleiding groot van, oh, wat doe ik nou? Dan knip ik hier af, want dan heb ik... Nee, dat is niet handig, want je wil eigenlijk ongeveer iedere keer even lange buisjes hebben. Dus ik knip dit stukje eraf. Zo, oh, niet goed geknipt. En dan knip je de volgende weer ongeveer zo. En zo kan je zo'n potje vol maken. En dit is specifiek voor bijen. Solitaire bijen. Bijen die niet, die alleen leven. Die alleen wonen. En de bijen die iets moeten verdedigen, dus de hoornaars, de wespen, de honingbij, die moeten iets verdedigen, die steken. En die andere bijen... Je ziet ze ook wel eens uit de grond komen. Oh, ook dat, ja. Ik geloof 30% van de bijen... De solitaire bijen leven in een buisje, zoals deze. Ja? En de rest leeft ergens anders. Dus je hebt er ook die in oud hout wonen, die in de grond wonen, die een plekje in de muur vinden, wat dan ook. Al die bijen, we kunnen zo'n insectenhotel neerzetten. Ja. Wat is het beste seizoen daarvoor? Want is dit het seizoen dat ze weer nieuwe eitjes gaan leggen? Of is het, of zou je dat juist in de herfst doen, zodat ze kunnen overwinteren? De eitjes die nu gelegd worden, zitten er een heel jaar in. Een heel jaar. Oh, dus die worden pas volgend voorjaar wakker om te gaan vliegen. Oh, dus een insectenhotel laat je gewoon heel het jaar staan? Ja, niet veranderen. En moet het dan... droog lijkt me sowieso, want je wil geen lekkend huis hebben. Moet dat dan in het zonnetje lekker of in de schaduw? Nou, ik heb het in de ochtendzon, zo tot de middag zo ongeveer. Ja, daar hangt het bij mij en die doet het goed. Ja, ik vind het super leuk. Ik zie ook dat je nog een kaart bij je hebt met alle soorten hommels, bijen, wespen. Ja. Wat dat betreft denk ik dat heel veel mensen niet beseffen dat er zoveel verschillende wespen en bijen zijn. Het vliegt, het zoemt.
Ja, en niet vergeten, ze hebben allemaal, behalve een hotel, hebben ze ook een ontbijt, middageten en avondeten nodig. Ja, Moeten we er ook nog voor zorgen? nou, ja, bloemen. Ja, nou ja, en ze komen nu wel allemaal... Tegels hè, vinden dus- ze niet fijn hoor, Nee, dus inderdaad tegels eruit, groen erin. bijvoorbeeld. Zou een idee kunnen zijn. Maar ja, ik vind het zo heerlijk dat je nu de bollen op ziet komen. Nou, we hebben trouwens in de buurt binnenkort ook natuurlijk weer prachtige bollenvelden. Kunnen we ook een keer gaan ja, goed bezoeken. Want ik vind het nu al mooi dat je hier al alles ziet bloeien. Ik ben blij dat het voorjaar eraan komt en dan kunnen we er op uitgaan. Oh, nog één dingetje. Ja. Waarom insecten belangrijk zijn, want de neiging bestaat om ze dood te slaan. Niet de bedoeling. Ik heb hier even een afbeelding van de voedselpiramide. Dan zie je hieronder de plantjes. Er zijn dus heel veel planten nodig. En van die planten leven heel veel kleine beestjes. En die kleine beestjes worden weer gegeten door bijvoorbeeld vogels. En die vogels worden weer gegeten door roofvogels. Dat wil zeggen, als je 1 roofvogel ziet vliegen, dat daar heel veel eten voor nodig is. En wij maken uiteindelijk ook als mens weer onderdeel uit van zo'n piramide. Ja. Ja. Dus hoe meer ruimte je in beslag neemt. Ja, ik ga toch denk ik ook eens anders kijken naar die bijen in mijn tuin. En andere insecten die dus ook wel nuttig zijn. Ik ga nog eens even naar jouw poster kijken. En ik ga eens goed nadenken waar we volgende keer naartoe gaan. Ja. Want we gaan eruit. Ik heb voor mij al wat bedacht. Ja, jij hebt al wat Voor mij, in maar mij. ik hoor Bolleveld, dat is natuurlijk ook heel leuk. We gaan nog niks verklappen. Ik vind dat we dat gewoon even geheim houden nog. Geniet u vooral van het mooie weer wat er toch aan zit te komen. Van de bloemetjes en dus ook de bijtjes. En graag tot een volgende Buitengewoon.